Hey, leuk dat je weer kijkt naar een nieuwe video. In deze video gaan we het hebben over de Puka, de USB 2.0 multimedia speakers. Nou, dat Puka verhaal, nou ja, daar was ik eigenlijk niet zo blij van. Maar ja, alles is beter dan Hello Kitty. Dat vind ik helemaal niks. Maar waar het mij eigenlijk om ging, is dat het 2 euro kostende USB 2.0 multimedia speakers zijn. Dus heb je nou bijvoorbeeld een setup van een kantoor, laptopje of voor mij met een game pc'tje. En je wil gewoon wat simpel geluid hebben, kan dit best wel interessant zijn. En daarom heb ik ze ook gekocht. Heb je bijvoorbeeld een leuk project om bij wijze van spreken een virtual pinball kast te maken of iets anders. Deze speakertjes zijn altijd handig. Dit zal waarschijnlijk een oude voorraad zijn geweest, vandaar die prijs. Ik vind het nog steeds heel bijzonder. Een euro of twee voor een speaker. Ja jongens, hoe kennen ze het allemaal weer voor verkopen? Maar daarom dacht ik van joh, ik neem gewoon een setje mee. We gaan eens even proberen hier, want ik wil ook weten hoe ze klinken. Dus even kijken, wat krijgen we hier? Nou, waarschijnlijk hebben ze dat gedaan in verband met hoe het geshowd wordt. Heel apart, er zit gewoon een papiertje in. Dan krijgen we in ieder geval de Plastic Fantastic. Oh, wel maar raar. Hebben ze weken weer vastgeplakt of zo? Ik weet niet. Oh, dan hebben ze hier inderdaad vastgesmolten aan de binnenkant. Ah. Dus je moet het gewoon kapot trekken. Oh, dat meen je niet, jongens. Maar voordat ik hem kapot trek, wat ik even wil doen, is even een thumbnailtje maken. Dat is ook wel mooi. Even kijken zo, uitzoomen. Kun je misschien wat tekst bij plakken. De belichting is beter zo. Ja. Ja, zoiets. Oké, we gaan door. Nou, we die hebben gemaakt, kunnen we in ieder geval verder. Zo. Zo, jongens. We gaan het helemaal uit elkaar trekken. Zo. Nou, in ieder geval, de speakertjes zitten dus overduidelijk aan elkaar vast. Nou, dat heb ik al eens een keer eerder gezien bij andere varianten. Nou, moet ik zeggen, ik vind ze nog niet echt heel lelijk. We kunnen de logootje niet afhalen. Er zit ook niet zo'n soort kapjes op of zo. Nee, het is echt wat we zien is wat we krijgen. Nou, dat is wel apart. De volumeregeling zit aan de onderkant. Dus als je ze zo neerzet, dan moet je ze zo... Ja, dat is apart. Dan kan je ze in principe zo hard en zachter zetten. Nou, ze zijn in ieder geval op USB gepowered. Het houdt in dat je eigenlijk wel een aansluiting moet hebben. Voornamelijk als je kijkt bijvoorbeeld naar je computer. Je plugt hem gewoon in. En zo kan je ze in ieder geval voorzien van stroom. Ja, zo weinig stroom hebben ze nog nodig. Maar dat is eigenlijk een beetje wat we gaan krijgen. Ik had grappig genoeg in het verleden ook wel eens weer dit soort speakertjes gefilmd. Praat ik al best wel een tijdje terug. En ik heb ze volgens mij zelfs hier beneden in de la liggen. Want ik gebruik ze regelmatig. Maar dat zijn super handige speakertjes. Alleen ik vind de bouwkwaliteit van deze wel iets minder. Oh, die kabels. Dit vind ik soms wel een nadeel. Weet je, denk van, want die kabels weer door de war. Jongen. Zo, ah. Maar laten we in ieder geval eventjes een telefoon pakken. En eventjes een stroomvoorziening. En in dit geval geen pc. Kijk, als je zoiets hebt van, het boeit me helemaal niet van hoe ze eruit zien. Op een afstandje, ja, zijn ze rood met wat logootjes erop. Zie je niet eens wat een Puka is. Nou, deze gaan we hierin stoppen. Dus dan hoor je gelijk een geluidje dat ze voorzien zijn van stroom. Zo kan je mooi testen of stereo genoeg werkt. Alright. Oh, krijgen we dat gezeik weer. Weet je, als je dan beweegt, dan kraakt hij zo lekker. Oh, is dat zo irritant. Maar ja. Zo. Even kijken hoe hard hij staat. Zo. Ze gaan er best wel tekeer. Kijk, ze gaan niet echt super hard. Maar als je ze vasthoudt, zo. Je voelt ze echt best wel resoneren. Dat is echt niet normaal. Nou ja, dit is in ieder geval het merk, overduidelijk, die ze heeft gemaakt. Xtreme, dat is eigenlijk die de USB-speakertjes destijds heeft ontworpen. En die ze in principe gewoon hebben gerelabeld voor dit bedrijf. Maar heb je nou bijvoorbeeld iets van een laptopje en je zet het er zo naast? Ja, dan heb je gewoon best wel goed geluid. Dus even de audiotest. Even een klein voorbeeldje. Een tijdje terug heb ik dan ook nog wel eens deze bemachtigd van Hama. Nou ja,
Volgens mij is het qua vermogen allemaal hetzelfde. Waar je wel ziet, het bouwkwaliteit is heel anders. Ik vind deze dan echt wel zwaarder aanvoelen. Dus het voelt ook wat robuuster en mooier aan. Ja, qua design is persoonlijke smaak. Even buiten dan natuurlijk al die rode kleurtjes en die logootjes. Ja, ze zien er best wel tof uit. Ja, als ze in principe helemaal in het zwart of zilver zijn, is het ook wel mooi. Voor de rest, ja, je kan bij deze dan niet zo makkelijk tegen de speaker aankomen dat er een beschermetje voor zit. Maar laten we voor de grap eens even allebei aanzetten. En dan gaan we eens even testen. Kijk, hier zit bijvoorbeeld dan wel de volumeregeling op een kastje. Nou vind ik dit helemaal niet zo geweldig, want in principe kan je het heel gemakkelijk doen. Dit is echt een hele mooie constructie. Dus ja, zullen we eens eventjes gaan testen. En eventjes het geluidsverschil. Oh, wat een kabelzooi. Zo, dan laten we eens even het geluid gaan proberen. Dit is maximaal volume van beide. Trekken wij hem eruit, gaat hij er even in. Doe het even op de simpele manier. Ja, geluidskwaliteit zit wel heel dicht tegen elkaar, dat moet ik wel zeggen. Alleen ik heb wel het idee dat die van Puka toch iets harder gaan. Ja, die gaan absoluut harder. En Puka heeft ook best wel een mooi hoog. Harder en het hoog is echt veel beter. En ook nog eens keer een veel beter stereo effect. Maar zo zie je wel, er zijn vele soorten merken, maar toch zijn ze allemaal net iets anders. Niet alleen qua functionaliteit, maar ook gewoon simpelweg dat ze gewoon anders klinken. En ik moet zeggen dat die Puka-spiekertjes echt niet verkeerd zijn. Kijk, als jij bijvoorbeeld een virtual pinball bouwen, ik heb wel eens een keer zo'n beetje van Sharpened gehad, dan zitten dus die Yamaha of andere merken wel in. Dan zou ik bij wijze van spreken eerder een Puka erin doen, want die klinkt gewoon echt veel beter. Nou, eens eventjes het volgende. Ik wil hem even een kleine teardown doen. Ik wil eens even kijken van wat ik uiteindelijk ga krijgen met... Als ik bepaalde dingen verwijder, zoals schroefjes. Kijk, daar was ik dus benieuwd naar. Oké, toch de middelste moet ik verwijderen. Zit hier nou zo diep of? Of is het nou? Nee, dat is gewoon een baspoortje. Er zit voor de rest niks in. Alright. I broke the seal. Dat betekent dat ik geen garantie meer heb. Zo, eens even kijken. Dan gaan we deze eraf halen. Nou, dit is inderdaad gewoon een kapje. Ik dacht misschien is het een soort kapje die ze eroverheen hebben gezet. Maar helaas, dat dus niet. Maar dan vraag ik me af van, zou je nou echt die stickers niet kunnen verwijderen? Want je ziet hier inderdaad dat het gewoon een soort stickertjes lijkt het wel. Nou, zo te zien. Zit op een of andere manier goed vastgeplakt. Maar, nou ja, gaan we eens eventjes kijken naar de speakertjes. Want dat is best wel mooi. Nou, ik vind het gewoon fantastisch om te zien wat ze kunnen maken tegenwoordig. Ja, ze hebben wel een hele dunne kabel, dus ik hou het even zo vast. Want als je te veel trekt, dan trek je het gewoon kapot. Want zo fragiel is dit. Maar moet je eens kijken wat voor magneet erop zit. 3 watt speakertjes per kant. Dat is totaal 6 watt, maar 4 ohm. Kijk nou die freaking magneet erop zitten. En dat verklaart ook waarom ze toch best wat lekkere bas kunnen produceren. Daarnaast hebben we ook een baspijpje, zoals je hier ziet. Ik stak er met mijn schroevendraaier in. Ja, en dan hebben we hier in principe het versterkertje. Nou ja, dit is eigenlijk het centrale hub waar alles aangesloten wordt. Kijk, hier komt de stroom binnen, daar komt ook het geluid binnen. En dan gaat die andere kabel weer rechtstreeks naar de andere Puka speaker. Kortom, dit is hetgene wat we krijgen aan de binnenkant. Nou, in ieder geval de Puka speakers, ik ben er best wel door verrast. En niet omdat ze er zo blij uitzien, nee, meer het feit omdat ze gewoon zo goed klinken. De bouwkwaliteit ben ik best wel over te spreken. Ja, het is een beetje persoonlijke smaak. Ja, voor de rest, ja, ik had gehoopt dat ze eigenlijk ook gewoon een soort stickjes op hadden geplakt dat het eraf kon halen, dat die gewoon mooi rood was. Maar de bouwkwaliteit, ja, ja, zeker weten. Leuk, zien er leuk uit. De bediening is heel makkelijk van het volume. Stereogeluid is goed en vergeleken met de Hama vind ik ze zelfs nog beter klinken. En dat voor die paar centen dat je er nu voor kan betalen, ja, ik denk gewoon dat het absoluut een koopje is. Leuk voor projectjes, als je gewoon speakertje hebt bij je laptop, zeker niet verkeerd. Laat me even weten wat jij ervan vindt als jij ze hebt gekocht. Ik wil je bedanken voor het kijken. Vergeet zeker niet te abonneren. Druk op het belletje, want dan zie ik jou weer de volgende keer.